Wat zit er allemaal in rood fruit? Ja, we hebben de titel gepakt Rood Fruit. We wilden iets bijzonders hebben, iets wat opvalt. En ja, er komt 1 keer Rood Fruit ervoor. En dat is toch wel dat je denkt van, waar zou dat liedje over gaan? En iedereen wil hem daardoor luisteren. Waarom Rood Fruit? Maar het is echt, er zit maar 1 woordje in en dat is Rood Fruit. En ik wilde gewoon een bijzondere titel hebben voor mijn liedje. Wat zit er in rood fruit? Oh, wat erin zit? Nou, bij mij is dat echt aardbeien. Dat is voor mij rood fruit. Maar ja, en nogmaals, het is echt een heel klein zinnetje wat erin zit. En er was laatst een liedje dat van Bakermat. En dat heette Vandaag. Toen dacht ik van, waar gaat het liedje over? En dan was het opeens een DJ-plaat. Dus dit is ook weer iets van, dit wil je horen om te weten waar het over gaat. Nieuwsgierig maken, ja, dat de mensen gaan luisteren van, waar heeft hij het over? Maar het lukt aardig. Hij is binnen 4 dagen bijna 10.000 keer bekeken. Dus ja, gaat heel erg hard. Vooral in Brabant gaat het super hard. Ja, ik treed hier denk ik elk weekend wel 4-5 keer op. En de liedjes worden hier allemaal meegezongen. En ik ga nu ook steeds meer naar het noorden toe. Dus ja, het gaat eigenlijk waanzinnig goed. Ik begon natuurlijk in 2008 met Ster Academy. En dat programma word je dan tweede. Dus je wint niet. Maar dan moet je toch weer opboksen om toch te bewijzen en te laten zien wat je kan. En dat is denk ik wel heel goed gelukt. Mijn liedjes die doen het heel goed. Lange Nacht, Een Bom, Dansen. En nu dan Rood Fruit. En ja, het zijn wel liedjes waar ik heel erg blij mee ben. En dan weer een erg leuke clip erbij. Ja, we wilden eigenlijk de mensen laten zien wat je altijd meemaakt. Die clips zijn natuurlijk vaak, ja, er wordt echt een verhaal in gespeeld. En ik wilde nu eens echt laten zien waar ik heen ga en wat er onderweg gebeurt. Er zitten heel veel grappige dingen in en dat je collega-artiesten tegenkomt. En daar hoor je ook veel leuke reacties over. De mensen zien natuurlijk alleen als jij op het podium staat, maar niet wat er daarnaast gebeurt. En dat hebben we nu in deze clip laten zien. Welke optredens zien we eigenlijk? Een optreden op de Rijnweek. Dat was in de zomer was dat. En je ziet een optreden in Park Hilaria in Eindhoven. Die 2 optredens zie je.